Die op losspullen die gaan ik bij massaal in première. Dit hier binnen er een stikkerstolven in Friesland. Deze en na weken willen wij een peer ervan schillen, zodat je wat een idee krijgen wat er te reden is. En misschien een karamaatje, want overal heen dat dikke ik wel een beetje dreun, maar waar weet. We beginnen met die van Langwar en van Austernijengeer. Bij de klokkenstoel van Austernijengeer, op een ontrommeld Sjerkenhof, mooi grote statige biemen eromheen, wordt repeteerd van Teertske. Dit hier losspul is een bewerking van het boek Om Teertske van Klaas Jansma. En het begint vooral spannend. Teertske. Teertske. Oh nee. En dan bad het dat Teertske samen op een dag deed voor het onrecht luidt. En dan krijgt de vraag, waar had het die? Ben je op de hichte dat je ook van binnen een oren relatie op mij houdt? Ja, dat wist ik. Had Teertske jou voor de tweede keer al wies? Nee, zou je dat? Verhouding. Ze hing geen verhouding. Durk had jij iets verkering met haar haan en ze wil vreemd ik ook ging. Ze moeten nog wat dingen bepraten. Hij heeft alles met mij online. Oh, dus wist niet ik dat hij joh naar Italië. Nou nee, dat wist ik niet. Of het de boerman, de boer er wat mee te krijgen. Opvallend bij dit stuk is het decor. Ik heb wat maatje litten van stijgermateriaal. Want Teertske gaat ik over de deer. En het stijgermateriaal is koud, is ijzer, is nikkel, een grijze kleur, grauw. En het is helemaal transparant. Dat is eigenlijk een beetje wat ik in dit decor hoop je te zien. De verste paden, de insemers van het oneindige wat er boven zit. En het wandje van de klokkenstoel is haast als een soort wanne van Petrus van joh maar net leugen. Want het is ook een verhaal waarin allemachtig stiegt het. En wat is weer en wat is net weer. Daar gaat het scoren. Alle auto's staan in volgorde. Waarom moeten mensen naar Austernijengeer komen? Nou, omdat het een super prachtige locatie is. Ze mogen de auto in Boerenveeldel zetten. Ze rennen een sintelpaadje del. En dan komen ze op een plakje met een liedsterpje erbovenop. Een klokkenstoel die prachtig verstoppen is achter een decor. En het neemt je mee in een verhaal. En alles wat je zegt, dat krijg je vergeet, want dat is al van raad.